één achter de rug. Protesten in Amerika. En nu ook 3D-kunst in Suriname. Goedenavond en welkom erbij. Het belangrijkste moment voor de zesde klassers is aangebroken. De toets is begonnen. Landelijk maken ruim 11.000 leerlingen van de zesde klas dit examen. Vanmorgen gingen we kijken hoe het er allemaal aan toe ging op de Norani School in Abrabroki. Het is 8:15. De kinderen komen druppelsgewijs aan op school. Sommigen kiezen ervoor om nog lekker door te praten. Anderen staan liever rustig alleen. Op kantoor bij de schoolleider hebben alle leerkrachten zich verzameld. Daar wordt in hun bijzijn het pakket met de toetswerken opengedaan. Mocht er iets misgaan, dan zijn er genoeg getuigen aanwezig die het gezien hebben. Het is net 8:00 geweest. De toetsers mogen de klas in. Ze hebben allemaal hun toetsnummer op hun tafel staan. In de naam van Allah, o mijn Heer, vergroot mijn kennis. En mogen Allah mijn meester Mohammed en al zijn amen. Van de juf krijgen ze nog de laatste instructies. A, correct is het antwoord. Ga je een kruisje maken. Voor straks wens ik jullie heel veel succes toe. En dan mag de toets beginnen. Het eerste vak dat ze hebben is tekstbegrip. Het was over de Sisiëpadden die waren gepest door hun vijanden. Het was niet zo moeilijk. Ik heb het wel kunnen maken. Een paar vragen was ik even vast, maar ben ik weer gaan lezen, heb ik het toch gekregen. Dus het was wel goed gegaan voor mij. Ik heb gewoon weg tekst, bepaalde teksten weggehaald. Mijn moeder heeft teksten voor me gezocht. Daar heb ik ze gewoon geoefend thuis. De Norani school is een moslimschool. Dus de kinderen zitten ook midden in de vaste periode Ramadan. Voor Suleika valt het best te combineren, vasten en studeren. Ik ben 's morgens wakker geworden. Eerst gaan eten voor het vasten. Daarna ben ik gaan bidden. Heb ik Allah de kennis gevraagd om mij vandaag de kennis te geven. Om goed te werken in de toets. Maar niet alle leerlingen die hier op school zitten zijn moslim. Ja, maar die is van mij toch. Kan ik. Want het is dichtbij toch. Ik niet zo ver van de school. En voordat je denkt, is de pauze weer om. Tijd voor de volgende vakken. Hoofdrekenen en aardrijkskunde. We houden je op de hoogte hoe het er elke dag aan toe gaat tijdens de toets. Morgen gaan we naar de blijdschool. In Amerika zijn duizenden mensen de straat opgegaan om te protesteren. Ze zijn het niet eens met de beslissing van de rechtbank om George Zimmerman vrij te spreken. Hij stond terecht voor de moord op de 17-jarige Trayvon Martin. Dit is Trayvon Martin. Hij werd vorig jaar doodgeschoten door George Zimmerman nadat hij terugliep van de winkel naar huis. Zimmerman, die de buurtwacht deed, vond dat de jongen verdacht leek omdat hij een trui aan had met een capuchon over zijn hoofd. Zimmerman belde toen de politie en zei dat hij de jongen zou achtervolgen. De politie waarschuwde hem om dat niet te doen, maar hij deed dat toch. Er ontstond een ruzie en na enkele ogenblikken was Trayvon doodgeschoten. Zimmerman verklaarde dat hij uit zelfverdediging heeft gehandeld en hij moest voor het gerecht verschijnen. Zaterdag is Zimmerman vrijgesproken en deze uitspraak wordt niet geaccepteerd door de Amerikaanse samenleving. Mensen gingen de straat op om hier tegen te protesteren. Ik vind het helemaal niet goed. Je kan niet zomaar iemand met een capuchon dood gaan maken. Die persoon moet toch straf krijgen. En niet voor 2 of 3 jaar, maar voor 21 of 22 jaar. Zeker straf. Well, ik vind het niet helemaal zo leuk, want die meneer is zo vrijgelaten door de rechter. Maar mijn hart bloedt nog een beetje van die jongen die is doodgeschoten. Want ik vind het niet helemaal zo goed dat die meneer is vrijgelaten door de rechter. Maar gelukkig dat het hier Suriname is en niet in Amerika. Niet omdat iemand een capuchon aan heeft, dan lijkt hij op een dief. Want ik wil maar zeggen dat als iedereen in de wereld een capuchon aantrekt, is iedereen een boef. Dat kan niet zo zijn. Ik vind het goed dat zij aan het protesteren zijn, want die man kan niet gewoon iemand doodschieten terwijl die persoon niks heeft gedaan. En die man moet gewoon leven straf krijgen. Het zou niet goed zijn, je loopt gewoon langs en iemand schiet je. Ook beroemde sterren zoals Rihanna, Will.i.am en Stevie Wonder zijn het niet eens met de uitspraak.
Zij zeggen voorlopig geen optredens te verzorgen in Florida, de plaats waar dit allemaal nu gebeurt. De sterren vinden de uitspraak racistisch en zeggen dat het anders zou zijn afgelopen als een blanke jongen door een zwarte man werd doodgeschoten. Ik ben ervan overtuigd dat de manier hoe we geleerd worden door televisie, door hoe we praten over dingen, door verhaaltjes die we lezen, sprookjes, dat er een heleboel verkeerde dingen in onze hoofden worden geplaatst tot nu toe. Ik denk dat we het denkbeeld kunnen veranderen van dat zwart slecht, altijd slecht is en wit altijd goed is, dat we dat kunnen veranderen door bij onszelf te beginnen. Wanneer we verhalen vertellen, laten we beginnen ook verhalen te vertellen over die prachtige zwarte vrouw met dat mooi kroes haar en dat ze geweldige dingen doet. En over die jongens die na een basketbalwedstrijd leuke dingen gaan doen. En op televisie moeten we ook goed nagaan welke films uitgezonden worden. Welke films worden er getoond? En we moeten bewuste keuzes maken. En kinderen, volwassenen, iedereen moet op die manier ook ernaar kijken. President Obama vertelde na de uitspraak dat iedereen kalm moest blijven. Gelukkig verliepen de protesten rustig en zonder geweld. Schilderijen, beelden en foto's. Deze worden allemaal gerekend tot beeldende kunst. The Sweet and Sour Story of Sugar, een tentoonstelling die momenteel gaande is, kan je op een hele andere manier beeldende kunst zien. Deze wordt 3D mapping genoemd. De tentoonstelling gaat over de suikerindustrie. Een fotografieinstituut in Nederland heeft de overblijfselen van de suikerindustrie die Suriname eens had laten fotograferen. Deze foto's werden bij Fortzilandia tentoongesteld aan het publiek, maar dan wel op een speciale manier. Naast de foto's werd het verhaal van de industrie met bewegend beeld weergegeven. Het wordt 3D projection mapping genoemd en de persoon erachter is de kunstzinnige Jurgen Lisse. 3D mapping is eigenlijk een soort nieuwe vorm van projectie. Eigenlijk is het niet nieuw, het is er al een tijdje. En het is eigenlijk een projectie op een 3D object, zeg maar. Dus normaal projecteer je op een plat vlak, maar nu projecteer je dan op een, je kan op gebouwen, maar je kan ook op beelden of iets dergelijks, kan je dan projecteren. En zo breng je datgene wat je projecteert tot leven op zo'n gebouw of een gevel. Het is de eerste keer dat er op deze manier een tentoonstelling plaatsvindt in Suriname. En dat is niet zomaar. Als onderdeel van die tentoonstelling wilde ik eigenlijk iets nieuws en iets anders maken. En ik dacht van als ik zoiets doe, een projection mapping, dan trek ik sowieso de jeugd aan. En dan heb ik ze meteen om dan naar die fototentoonstelling te gaan kijken waar er heel veel informatie te halen valt. En dat is ook gelukt, want de jeugd was aanwezig en ze waren erg onder de indruk. Nou, ik vond het cool. Nooit zoiets gezien. Ik zag dat het wel wat had te maken had met de geschiedenis van Suriname. Dus die suikerplantages en dat soort dingen. Ik vond het leuk en interessant omdat ik er iets uit kan leren. 3D mapping vind ik geweldig. Het is leuk, want mijn broer heeft het gemaakt, heeft het gedaan voor het eerst hier gedaan in Suriname. En ik ben heel trots op hem. Nou, in het begin zag ik dat het wat te maken had met het overreizen naar Suriname. Plantages stichten. Ze hebben suiker, riet geoost en daarna getransport. Verschillende landen. De jongeren hebben zeker wat geleerd uit het verhaal van de 3D mapping. En ze vertellen wat zij vinden van deze vorm van kunst. De 3D mapping vind ik toch leuker dan de stilstaand kunst, want die 3D mapping heeft die flitsende beelden en zo en jongeren houden daarvan. Nou, ik vind het toch wel leuker, want bij schilderijen heb ik meestal geen idee waarover het gaat, pas als er uitgelegd wordt erover. En die foto's, nou, het viel wel mee hoor. Maar ik vond dat toch veel leuker. Voor nu is de tentoonstelling gestopt bij Fortzilandia. Maar van 17 tot en met 23 juli is de tentoonstelling op Plantage Marienburg en daarna reist het door naar Mungo. Interessant toch? Wil je het zien? Dan kan je er dit weekend naartoe in Marienburg. Hopelijk hebben we ook mooi weer in het weekend. Abon, dat was het. Tot morgen. Doei doei!